Goedendag lieve kijkers en luisteraars. Welkom bij de Sabiu Bijbelquiz van het Surinaams Bijbelgenootschap. Mijn naam is Vanessa Drijsma, de quizmaster van vandaag. Het Surinaams Bijbelgenootschap heeft in 2018 deze jongerenquiz, speciaal voor de jongeren, u hoort het al aan de naam jongerenquiz, georganiseerd en weer opgestart. In 2019 waren we ook weer in uw huiskamer en ook vandaag in 2020. En ondanks de pandemie die de hele wereld teistert, zijn de jongeren toch wel bereid geweest om het Bijbelboek 1 Samuel, en dat waren 31 hoofdstukken, te lezen. De vertaling, de Bijbelse vertaling, is geweest uit de Bijbel in gewone taal. In 2008 waren de jongeren uit het district Wanica van de Bethelkerk der Zevendedaags Adventisten de winnaars. In 2019 waren dat jongeren helemaal vanuit Nikeri, van de gemeente Huis van Aanbidding. En wie wordt het in 2020? Nou, de jongeren van de gemeente Huis van Aanbidding die zijn hier om hun titel te verdedigen. Dus wie wordt de winnaar van 2020? En dat wordt een gezellige spanning. Voor de finale vandaag zijn aanwezig de gemeenten. Links van mij is de gemeente Roep van de Bruidegom en rechts van mij de gemeente Huis van Aanbidding. Dan heb ik het weer correct gedaan. Wij gaan niet starten zonder het gebed. En daarvoor wil ik de directeur van het Surinaams Bijbelgenootschap, de heer Ernie van Axel, uitnodigen om voor te gaan in het gebed. Ook van mijn kant een van harte goedendag en welkom bij onze Sabiu Bijbelquiz. Als we alle eerbiedig zijn, dan willen we ook dit moment aan de Heer opdragen. Hemelse Vader, Heilige God, we zeggen u dank dat we ook weer, ondanks het nieuwe normaal waarmee wij te maken hebben, toch wel deze Sabiu Bijbelquiz hebben mogen organiseren gedurende het jaar. We zeggen u dank voor dit moment waarbij wij de finale hebben. We dragen deze deelnemers aan u op. We bidden u, Vader, dat u ze helpt, wijsheid geeft bij het beantwoorden van de vragen en dat het beste team mag winnen. We bidden u, Vader, dat niet alleen de deelnemers er iets aan mogen hebben, maar meer nog de kijkers, Vader. Dat ze ook geïnspireerd mogen raken om het woord van u te gaan bestuderen, Vader. Wij bidden u, Vader, dat de kijkers ook geïnspireerd mag raken om de Bijbel van u te gaan lezen. En net wat de jongeren hebben gedaan gedurende het jaar, te bestuderen. En al de namen en al de specificaties die zijn opgenomen in het boek 1 Samuel, dat ze dat hebben kunnen onthouden. En dat ze het weer mogen reproduceren vandaag, Vader. Dat we dat ook ons mag aansporen om dat ook in ons persoonlijk leven te gaan doen. We bidden u, Vader, dat u alles in uw machtige hand neemt. Dat u het leidt, Vader, en dat het tot zegen mag zijn van ons allen hier, maar ook de kijkers thuis. Zo dragen we dit moment aan u op en zeggen u dank in Jezus' naam. Amen. Amen. Dank u wel, broeder Van Axel, directeur van het Surinaams Bijbelgenootschap. Het is goed voor u als kijker en luisteraar ook wel de regels van de Sabiu Bijbelquiz aan u voor te houden. En ja, dat zal een herhaling zijn voor de spelers. We zijn beland bij de finale. En bij de finale worden er individuele vragen gesteld. Het individu krijgt 30 seconden. De tijd om binnen 2 kansen de vraag te beantwoorden. Kan dat niet? Dan mag iemand van de groep proberen de vraag binnen 10 seconden te beantwoorden. En die persoon krijgt maar 1 kans. Kan niemand uit de groep de vraag beantwoorden, dan gaat de vraag over naar iemand van de volgende groep. Die mag binnen 10 seconden ook de vraag proberen te beantwoorden en heeft ook maar 1 kans. Er mag niet worden samengewerkt. En de groepsleden mogen elkaar ook niet voorzeggen. Er zijn in totaal in de finale 3 rondes. En na iedere ronde is er een pauze van 10 minuten. De puntenwaardering is als volgt. Als de vraag goed beantwoord wordt de eerste keer,
dan krijgt de groep 5 punten. Wordt de vraag beantwoord door iemand uit de groep, dan krijgt de groep 3 punten. Wordt de vraag beantwoord door iemand van de andere groep, dan hebben we het nog steeds over diezelfde vraag, dan krijgt de groep 2 punten. Er zijn ook helaas strafpunten, maar die is bij het voorzeggen, dan worden er punten afgetrokken. Het zijn al 3 of het zijn al 5 punten. Het heeft allemaal te maken met het gewicht van de vraag. En pas na de derde en tevens de laatste ronde wordt de uitslag bekendgemaakt. Dus we blijven allemaal pas na de derde ronde in de spanning. We hebben getost en Huis van Aanbidding heeft de tos gewonnen. Dus worden de A-vragen aan de gemeente, aan de Jongerenhuis van Aanbidding gesteld en de B-vragen aan de gemeente, de roep van de bruidegom. Ik ben gereed, de jury is gereed en ook de deelnemers. Dus zullen wij dan starten met de vragen. Vraag 18 is voor Navarro. Noem 4 tegenstanders van Israël tijdens het regime van koning Saul. Ik herhaal, noem 4 tegenstanders van Israël tijdens het regime van koning Saul. De Filistijnen, de Amalekieten, de Ammonieten en als vierde de Moabieten. Dat is helemaal goed. Er zijn weinig aanwezigen, maar die mogen een daverend applaus ook weggeven ter motivatie. Helemaal goed. Dan gaan we naar de roep van de bruidegom. En de vraag zal beantwoord worden door Janaika. Koning Saul had 5 kinderen. Noem de namen van de broers en zusters van Jonathan op. Koning Saul had 5 kinderen. Noem de namen van de broers en zusters van Jonathan op. Of Jonathan. Abimelech, Meriab, Yeshui en Dezelfde vraag gaat naar Ruben. Of naar iemand uit de groep, maar in dit geval misschien Ruben. Of... Michal. Die 4. Ja. Michal, Mildred, Abinadab en Dat is niet correct. De vraag gaat over naar Marisol van Huis van Aanbidding. Ja. De drie broers van Jonathan waren Jeswi, Malkisua en Abinadab. En de 2 zusters van Jonathan waren Merab en Michal. Ik kijk heel even naar de vraag is correct beantwoord. Goed zo. Stevig applaus voor de... Ja. De volgende vraag. En de vraag gaat naar Marisol, correct? Marisol. David verliet de grot dicht bij de plaats Adullam, samen met zijn ouders. Waar bracht hij zijn ouders naartoe? David verliet de grot dicht bij de plaats Adullam, samen met zijn ouders. Waar bracht hij zijn ouders naartoe? Naar de koning van Moab in de stad Mispa. Dat is helemaal goed. Ruben, nu ben jij wel aan de beurt. Waar ging David naartoe nadat hij zijn ouders had gebracht bij de koning van Moab? Waar ging David naartoe nadat hij zijn ouders had gebracht bij de koning van Moab?
Bij de stad van de Filistijnen. Je moet wel even specifiek aangeven hoe het deed. De vraag gaat over naar iemand uit de groep. Bij de stad Nob. Dat is je antwoord, finale antwoord. De vraag is niet correct, dus we gaan over naar de gemeentehuis van aanbidding. Hij ging naar Juda. Wat specifieker? Geboa. Hij ging inderdaad naar Juda. En als ik naar de jury kijk, is het dan ook wel correct. Ik wil nogmaals benadrukken, heel specifiek te zijn, zodat wij de antwoorden ook eruit kunnen halen. Ik ga naar huis van aanbidding weer. Hè? Toen David bij de Filistijnen was, ontstond er weer een oorlog tussen de Filistijnen en de Israëlieten. Waar maakten de Filistijnen hun kamp? Toen David bij de Filistijnen was, ontstond er weer een oorlog tussen de Filistijnen en de Israëlieten. Waar maakten de Filistijnen hun kamp? De Sunem. Sunem is het juiste antwoord. Heel goed. De volgende vraag. Toen David bij de Filistijnen was, ontstond er weer een oorlog tussen de Filistijnen en de Israëlieten. Waar maakten de Israëlieten hun kamp? Toen David bij de Filistijnen was, ontstond er weer een oorlog tussen de Filistijnen en de Israëlieten. Waar maakten de Israëlieten hun kamp? Gilgal. Je hebt nog een paar seconden om... Als je even je mondmasker even... Gibea. Dat is niet correct, dus de vraag moet overgaan naar iemand uit de groep. Ebenezer. Ebenezer is niet correct. Ik ga de vraag stellen aan de andere groep. Ik bedoel, we verwachten een antwoord uit de andere groep. Bij de Gilboa-bergen. Bij de Gilboa-bergen is het juiste antwoord. Vraag 44. Navaro. Toen David woonde bij de Filistijnen, waren de Filistijnen met Israël in oorlog. Waarom mocht David niet met de Filistijnen meevechten? Toen David woonde bij de Filistijnen, waren de Filistijnen met Israël in oorlog. Waarom mocht David niet met de Filistijnen meevechten? Omdat de Filistijnse leiders het oneens waren dat David erin vocht, in de strijd vocht. Omdat ze dachten dat ze op elk moment tegen de Filistijnen kunnen vechten. Waardoor er een verwarring zou ontstaan. Je hebt nog enkele seconden, ja. De kunst is door te blijven praten.
Iemand uit de groep? De Filistijnen waren bang dat David en zijn soldaten ze op elk moment kon verraden. Dat is het juiste antwoord. Ze waren bang dat David hen zou verraden. Dan gaan wij naar de volgende vraag voor Shanaika. Shanaika, toen David woonde bij de Filistijnen, waren de Filistijnen met Israël in oorlog. David mocht niet met de Filistijnen meevechten. Wie wilde wel dat David meeging met de Filistijnen? Nogmaals, toen David woonde bij de Filistijnen, waren de Filistijnen met Israël in oorlog. David mocht niet met de Filistijnen meevechten. Wie wilde wel dat David meeging met de Filistijnen? Koning Achis. Dat is helemaal goed, koning Achis. Goed zo. Koning Achis. Even een beetje grabbelen. Het zijn lange vragen, hè? Maar ze worden wel beantwoord. Vraag 22. Marisol, er ontstond een nieuwe oorlog tussen de Filistijnen en de Israëlieten toen Saul koning was van Israël. In welk gebied stelden de Filistijnen hun kamp op? Er ontstond een nieuwe oorlog tussen de Filistijnen en de Israëlieten toen Saul koning was van Israël. In welk gebied stelden de Filistijnen hun kamp op? In de stad Afek. In het gebied Benjamin. Dat is niet correct. Iemand uit de groep? Bij Michmas. Dat is niet correct. We gaan de vraag naar de andere groep overbrengen. Eén van jullie? Siklag. Siklag is niet het juiste antwoord. Het antwoord is, ze maakten een kamp tussen de steden Socho, Shoko en Aseka bij de plaats Eves Damim. Geen punten voor deze vraag. Ik blijf, als het goed is, bij de gemeenteroep van de bruidegom. Ruben, er ontstond een nieuwe oorlog. We praten steeds over oorlog, hè? Hopelijk is er vrede in ons hart. Er ontstond een nieuwe oorlog tussen de Filistijnen en de Israëlieten toen Saul koning van Israël was. In welk gebied stelde Saul zijn kamp op? Er ontstond een nieuwe oorlog tussen de Filistijnen en de Israëlieten toen Saul koning was van Israël. In welk gebied stelde Saul zijn kamp op? Benjamin. Je hebt nog een kans. Benjamin is niet correct. Het gebied Juda. Nee, dat is ook niet correct. Iemand uit de groep? Michal. Michal is niet juist. Iemand van de andere groep, Navarro? Of, Was Jessimon Steppel. Even je masker alsjeblieft. Jessimon Steppel. Nee, dat is niet het antwoord. Het is Eikendal. In het Eikendal stelde Saul zijn kamp op. Geen punten voor deze vraag? Darien? Saul stuurde soldaten om David te doden. Wat deed Michal om David te helpen? Saul stuurde soldaten om David te doden. Wat deed Michal om David te helpen? Michal zorgde ervoor dat David eerst kon vluchten door een raam
En ze zetten dan een beeld op het bed waarbij ze dan een laken erop heeft gezet en geitenhaar. En verder, toen de soldaten toen kwamen, zeiden ze als eerst dat David te ziek was. En de soldaten zijn dan teruggekeerd naar Saul. Saul zei dan dat ze terug moesten gaan naar Michal, waar David woonde, en zijn bed meenemen en doden. Wauw. Oké. Als ik zelfs niet had gelezen, had ik hier een evangelisatie ontvangen. Correct. De vraag is goed beantwoord. Dat was vraag 27. Ook vraag 27, maar de B-vraag voor Chiffon. Saul stuurde soldaten om David te doden. Waar vluchtte David naartoe? Aangeven de plaats en de persoon. Dus nogmaals, Saul stuurde soldaten om David te doden. Waar vluchtte David naartoe? Dus de plaats waar hij naartoe vluchtte en bij wie, de persoon. Hij vluchtte naar de priester Nob in Iemand uit de groep die haar kan helpen? Ruben? Hij vluchtte naar Rama, naar de priester Samuel. Correct. De priester Samuel, of de persoon Samuel, naar Rama. Kom on met het applaus aanwezig. Heel goed. Oké, vraag 37, Navarro. De vrouw van Nabal verzamelde enkele dingen voor David. Noem 3 dingen die ze verzamelde. Nogmaals. De vrouw van Nabal verzamelde enkele dingen voor David. Noem 3 dingen die ze verzamelde. 200 broden, 5 klaargemaakte schapen en 200 vegelkoeken. Wat? Het laatste heb ik niet gehoord. 200 vegelkoeken. 200 vegelkoeken. Ja, dat is correct. Dan gaan we naar de volgende vraag, vraag 23. Marisol, noem 3 dingen waaruit de wapenrusting van Goliath bestond. Noem 3 dingen waaruit de wapenrusting van Goliath bestond. Zijn harnas, zijn bronzen helm en zijn bronzen beschermplaten. Dat is helemaal correct. Daarnaast had hij ook een speer en een bronzen zwaard. Helemaal goed. Ruben, hoe noemde Goliath het leger van Israël? Hoe noemde Goliath het leger van Israël? Schapen. Nog een keer? Schapen. Nee, dat is niet correct. Je hebt nog een kans. Vliegen. Nee, dat is niet correct. Iemand uit de groep niet wil beantwoorden? Nee? Even eruit persen nog ergens en naar voren brengen. Nee, niemand? Iemand van de andere groep heeft dan het antwoord? Hij zei dat ze niet zwart waren. Wij zoeken naar een ander antwoord. Wij zoeken naar het antwoord slaven van Saul. Een slaaf is in de ogen inderdaad niet zwart, maar het specifieke slaven van Saul. Wij gaan naar de laatste vraag in deze ronde. Vraag 24. Isaïe stuurde David naar zijn broers
die in het legerkamp waren. Wat zijn de namen van de broers van David die in het legerkamp waren? Nogmaals de vraag. Isaïe stuurde David naar zijn broers die in het legerkamp waren. Wat zijn de namen van de broers van David die in het legerkamp waren? Eliab en Abinadab. En Sama. En Sama, dat is correct, ja. Dat waren 3 broers, Eliab, Abinadab en Sama. Shifom, Isaïe stuurde David naar zijn broers die in het legerkamp waren. Wat stuurde Isaïe naar het legerkamp en voor wie stuurde hij het? Isaïe stuurde David naar zijn broers die in het legerkamp waren. Wat stuurde Isaïe naar het legerkamp en voor wie stuurde hij het? Isaïe stuurde eten voor die broers van David. Even specifiek zijn wat voor eten. Ik denk niet dat het roti en bami is. Nee, maar- het was schapenvlees. En brood. Dat is niet correct. Een van jullie uit de groep. Hij stuurde eten Even, voor ja. de broers van David en voor de leider. Hij stuurde brood en schapen. Dat is niet helemaal correct. Het is, want we weten bij de finale is het of, goed of fout. Dan moet ik naar de volgende, de andere groep. U gaat het beantwoorden, Darien. Oké. Hij stuurde voor zijn broers of voor zijn zonen 10 broden en een paar zakken melk. En voor de volgende, voor de legerleiders, stuurde hij 10 kazen. Of 10 stuk kazen. Dat is niet helemaal goed. En jullie beiden waren op de goede weg, doch het correcte antwoord is een zak graan en 10 broden voor zijn zonen. 10 stukken kaas voor de legerleider. Ja, jullie waren er bijna, want er kwam melk bij kijken bij jullie, ne? Helaas. Oké, we gaan naar de volgende vraag. Dus, sorry, ik ben zo enthousiast. Wij hebben de eerste ronde gehad en dan gaan wij even over naar een 10 minuten pauze en daarna de tweede ronde. Tot zo.